Goedenavond, dames en heren. Vandaag is 24 november 2024. 2 jaar geleden, deze dag, waarop meer dan 44 Oeigoeren op tragische wijze werden verbrand bij een brand in een hoge gebouw in Urumqi, Oost-Turkestan, die 75 jaar lang door de China is gekoloniseerd en onderdrukt. Daarom herdenken wij vandaag deze dag. Wat was er gebeurd op deze dag, 24 november 2022? Er was gebeurd Chinese aanhoudende genocide, gedwongen hongersnood en biologische terrorisme tegen de Oeigoeren in het bezet Oost-Turkestan onder het mom van de nul-COVID-beleid. Vanwege een strenge lockdown mogen Oeigoeren al meer dan 4 maanden hun huizen uit. Ze zitten opgesloten en lijden extreme honger. Sommigen hebben ernstige medische problemen door het ontbreken van noodzakelijk zorg. Op social media duiken filmpjes op waarin een hoop Oeigoeren smeken om hulp. De genocide duurt voort. Nul-COVID-lockdown meer dan 4 maanden. Op 24 november vloog een hoge, grote flatgebouw in brand en liep uit de hand. Het gebouw staat in Urumqi, Oost-Turkestan. 44 Oeigoeren verbranden en doden. Meer gewonden. Het gebouw was afgesloten. De deuren waren van buitenaf verzegeld. De omstreek was omheen en er was geen bewegingsvrijheid in of uit het gebouw. Elke overtreding van de bouwvoorschriften en de brandcodes tot in het extreme. Deze nul-COVID handhaving gaat over goede controle, niet over een virus. Het houdt hier niet op. Wie wordt het volgende doelwit en slachtoffer? Bestudeer maar in de geschiedenis van het Chinese communistische regime. We kunnen niet zwijgen over deze misdaden tegen de menselijkheid. Dus ik ben hier en doe wat ik kan als een man. Dat moment onder het mom van de bestrijding van de coronapandemie pleegt de Chinese overheid wederom genocide door de Oeigoeren uit te hongeren. Op dit moment meer dan 3 miljoen Oeigoeren in de concentratiekampen. De taal, cultuur, geschiedenis en de religie van de Oeigoeren worden vernietigd. De kinderen worden gescheiden van hun ouders en ze verliezen hun eigen taal, cultuur en de religie en worden gedwongen om Chinees te worden. Oeigoerse vrouwen worden niet alleen gedwongen met geen Chinezen te trouwen, maar ze worden ook verkracht, gestiliseerd en moeten abortus ondergaan, enzovoort. Oeigoeren worden niet alleen tot slaverij gedwongen in de fabrieken in Oost-Turkestan, maar ze worden ook
duizenden kilometers verderop gedeporteerd om gedwongen in de Chinese provincie te werken in de fabrieken als slaven. De interne organen van de Oeigoeren worden met geweld weggehaald uit hun lichaam en verkocht. Kortom, op dit moment in Oost-Turkestan een tragedie. Never again in de 21ste eeuw vindt op grootschaal genocide plaats. China moet met dit walgelijke politiek beleid en de genocide onmiddellijk stoppen. Daarom roepen wij de wereld op om de Chinese regering te veroordelen en de sancties en de straffen op te leggen. Zodat de Oeigoerse genocide van vandaag niet de verschrikkelijke tragedie of toekomst van vele andere volkeren zal zijn. Hartelijk bedankt voor jullie aandacht namens de Stichting Support Oeigoers.